Het ouderschap is veel zwaarder dan vooraf gedacht, vinden Barbara van Erp en Femke Sterken. Wij gaan niet gillen. Ze hebben een anti-blog en schreven een boek. Voor ouders met een leven. Vroeger zagen wij gewoon een vrouw met een bugaboo over straat lopen. En dachten we, goh, leuk vrouw met een baby. Weet je, ze had misschien een beetje make-up op kunnen doen. Maar verder zag ik eigenlijk niks bijzonders aan. Maar nu weet ik wat voor verhaal daarachter zit. Wat die vrouw heeft meegemaakt. Dat ze loopt te bidden dat de baby niet in slaap valt terwijl ze over straat loopt. Want ze wil naar huis. Want dan moet de baby daar slapen. Want dan kan zij ook een dutje doen. Het is echt al een wonder dat ze buiten is. Want ze had niet gedacht dat ze het kruidvat toch zou halen vandaag. Het is een hele toestand, kinderen krijgen. De boodschap krijgt veel bijval. Er verschijnen artikelen in de krant en er volgen optredens op tv. Is het eigenlijk een beetje, want dat is wat jullie doen. Jullie prikken eigenlijk die roze wolk door van het ouderschap. Ik heb een peuter van 2,5 en dat noem ik dan de terrorpeuter. Want dat is echt op dit moment verschrikkelijk. En ik zeg dan tegen een moeder van een kind die ook 2 is van... Heb jij dan ook dat hij dan op de grond van de Albert Heijn gaat liggen omdat hij natje koekjes wil? En dan zegt ze... Dan zegt ze van, nou, jij slaat wel eens. Of, dan krijg je 3 dingetjes. En daarnaast van, maar voor de rest gaat het heel goed. En dan voel ik dat daar ook heel veel ellende onder zit. Maar dat moet je niet zeggen. Want ja, je hebt dat kind gekregen, daar ben je heel blij mee. Dus het is net alsof je dan niet van hem houdt als je dat zegt. En wij durven dat toch wel een beetje te zeggen. En heel veel mensen herkennen dat. Maar er is ook kritiek. De dames worden beticht van prinsessengedrag. Onder meer door ontwikkelingspsycholoog Steven Pont. Nou, er stond in dat interview van woorden van gelijke strekking, maar dat vooral deze generatie toch wel erg zwaar heeft. En gezegd van, nou ja, ik wil je wel even aan mijn grootmoeder voorstellen, die 6 kinderen door de oorlog heen moest loodsen. En uiteindelijk boordstijfsel hebben gegeten. Want je had vroeger die boorden van overhemden. En toen zagen ze op het pakje dat het van aardappelzetmeel was gemaakt. Dus toen heb ik dat even genuanceerd. Van er is nog nooit een generatie geweest die het zo makkelijk heeft gehad. Er is nog nooit zo weinig kinderen met zoveel geld, zoveel ruimte, zoveel pedagogische ondersteuning eromheen. Dus laten we niet al te veel met de wolven meehuilen. Het is zwaar. Dat is waar, maar het is ook nog nooit zo makkelijk geweest. Maar dat ouders het ouderschap zwaar vinden, wordt ondersteund door cijfers van het Nederlands Jeugdinstituut. Carine Kielstra is hoofdpositief opvoeden bij het Jeugdinstituut. Ja, en dat komt eigenlijk uit heel recent onderzoek. We hebben net van het Nederlands Jeugdinstituut 800 ouders ondervraagd over het ouderschap. En daarin zegt in ieder geval 50% van de ouders dat het zwaarder is dan ze van tevoren hadden gedacht. Wat wij ook zien is, opvoeden komt ontzettend dichtbij. Dat gaat over jezelf, dat gaat heel vaak over impliciete normen en waarden die je zelf hebt. Je komt ineens dingen tegen van je partner die je niet kende. Je partner dacht dat dat normaal was, want zo was die opgevoed. Jij dacht wat jij deed dat dat normaal was. En ineens ontdek je dus ook dingen heel erg van jezelf en van je verleden. En wij vinden eigenlijk allemaal dat we gewoon opvoeden maar moeten kunnen. En dat iedereen kan het en waarom zou jij het niet kunnen? En iedereens kind luistert en waarom bij jou niet? Dus op het moment dat er dingen niet goed gaan, dan vind je het heel lastig om dat toe te geven. Want eigenlijk is het een falen van jezelf en misschien wel verder teruggaand van de opvoeding die jij hebt gehad. Dus het zit heel diep geworteld in ons. En daarnaast willen we natuurlijk allemaal het beste voor ons kind. Dus als het niet goed gaat, dan hebben we het gevoel dat we niet het beste kunnen geven. Is het een taboe om het ouderschap zwaar te vinden? Of eerder een cliché? Er is al lange tijd een club van relaxte moeders op Facebook. En Brigitte Kaandorp had het er 15 jaar geleden al over. Ja, het is verschrikkelijk. We kunnen er niks aan doen. Nou, in ieder geval, hij dus helemaal weer inpakken. De drukkertjes, knoopjes, ritsjes, schoentjes, dingetjes. Je zweet helemaal. Dat je jas ook even uit moeten doen. Nou, naar beneden. Oh ja, en dan wilde je op dat soort momenten altijd zelf van de trap aflopen. Dan denk je, nou ja, die 5 minuten kunnen er ook nog wel bij. In ieder geval is het een populair onderwerp. Ook omdat iedereen er wat over kan zeggen. Het is een emotioneel zwaar beladen onderwerp, omdat het over
zo'n belangrijke liefdesbron gaat. Filosoof Joke Herms. Toen ik zelf kleine kinderen had, heb ik dat aan den lijve ervaren. Dat die kinderen die pakken eigenlijk eerst alle vrijheid van je af. En vervolgens geven ze dat weer mondjesmaat aan je terug. Totdat ze, nou ja, het huis uitgaan, maar zelfs dan nog blijf je altijd bezorgd. Kleine kinderen, kleine zorgen. Grote kinderen, grote zorgen. Dus je blijft altijd betrokken op die kinderen. Het is niet... Nooit zul je meer die totale vrijheid ervaren als zonder kinderen. Morgen meer in Opvoeden en Afzien.